14 dagen geleden stier de Keersvrouw even op zijn kop. De PC-winners van verleden hier, Gert-Anne van der Bos, Daniel Iziger, zetten haar maat Volker van der Wij onderkant. En tegen Triemstra wordt loswerken uit het parcours Rutmer van der Meer en Reense Pieter Hiemstra. Nevens de onstichter van dit alles een logische set. Ja, hij had minder vorm en dat, je verwacht eigenlijk dat in de lijn die hij vorig hier inzetten had, dat hij wat groeien zal. Maar dat is eigenlijk wat de andere kant uitgegaan. Net een heel soort, maar wel wat. En wij denken dat we met teken Farin een stuk slagkracht meer hebben. Van tegen Triemstra wie het een uitkomst. Om de resultaten machine parcours lang net onder verwachting voldienen. Nee, vorig hier toen wie nog wat de 16 van mijn vinger dat ik die bruts en had een valse start. Daarna pak het wel redelijk op, maar net zou het verwachten hier. Uiteindelijk winnen we 4 keer. En dit hier, die zou dat in die verkeerdste, is eigenlijk gewoon heel slecht les, maar alleen nog een trailerprijsje. Van Volker van der Wij kwam het berucht als een tongenslag bij heldere hemel. Vaak zie hij het weer kennen, want vooral de vorm van Volker wie ontnoopt af 4 te ziek in. Ik ben inderdaad minder goed in vorm. Maar dat weer volgens mij net de reden. Tenminste, dan heb ik jongens net hoe jij het. En ze gewoon meer op het persoonlijke vlak. Dat ik lietse jongen gekregen heb en het verhuizing ben. Maar goed, dat niks met de prestaties te maken. En los daarvan, ik bedoel, ik wie wat minder, maar we staan wel te wakker in de finale van de fjouwen. En daarom rekken de parcours Rutmer van der Meer had een boelbiel tegen Triemstra kwijt. En moeten ze maar accepteren dat Volker van der Wij haar de enige optie is om verder te gaan. We gaan goede afspraken maken, maar dat roen op een of andere manier net. En toen tekenen ze besluit een beetje verder te gaan. En toen heb ik zelf ook er nooit gedacht, want er was wel een heel speeltje. Ik wou wachten wie erbij kwam. We hebben Volker van der Wij een ervaren een positieve jongen erbij kregen. En dat is het keertje niet partuur. Volker van der Wij is een man, zeer zeker van, daar is er als coach bij, maar hij heeft de coach niet veel erbij gekregen. Want het is een jongen die het door stimuleert. Ja, dat klopt. Het is ik ben verlengstuk in het veld. En hij pakt het heel goed op. En heb ik huiswerk gehad, we kregen op verschillende gebieden. Maar het is absoluut een hele positieve mate om uit te keertje. Het is wel een stimulator in het veld, hè? Absoluut, hij is hartstikke positief en dat kon je af en toe wel eens merken. Want op bepaalde standen dan had hij tot de sfeer wat in. Ja, en hij maakt wel een omschakeling voor en achterin en dat kon ik wel zien, maar ja, dat wisten we en dat weet hij zelf ook. En ik denk dat het nog 2 weken jouwen, dat 3 weken, dan staat hij er weer. Zodat het voor Volker van der Wij een omschakeling is van voorin naar efterin, is het voor Teki in een nieuwe situatie hetzelfde. Hij gaat van efterin het perk naar het vaste plak. Ja, we hebben heel wat oors. Het is een beetje de laatste oren leren, dan toch een beetje, misschien sleur en grut wordt, maar wel iets. En van mezelf, maar ik wil alleen op scherp en zijn nu dagen heb ik op dit moment even nodig, denk ik. Dat mooi. Komst bij een vermeend opslager, Daniel Iziger, die het aardig verst stuit is. Wil het een van die krachten ik het opslaan is? Ja, ik heb altijd de vermenste erbij gaan en soms ben ik wel wat onwist met opslag, maar dat rent dan een heel sterk wapen van me. Nou goed, dat ging net zo gauw verleren, dus dat bleef altijd al achterhand. Maar ik vind het maar duidelijk iets weer zien per toer. En Daniel had vader hier een heel soort brachtmachine opslag. Dus die slaat gewoon voor mensen op, daar ging een discussie over. Dat de parcours Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra Daniel Iziger tochten dat ze erop vooruit gingen winnen, kwam het hut om dat ze het juist in de eerste omloop sneuvelen zien het eerste klasparcours van Pieter Bakker. Hoe oors ging het mooie trio dat toch de dupe te wezen van de twongenwissel. Rutmer van der Meer, Reense Pieter Hiemstra en Volker van der Wij. Zij kwamen maar 3 keertsen op de warme dag juist in Belsum, doch zo vier dat ze de finale halen. En een spectaculaire finale zou het worden. Het zou 4 weersten gelijk en 6 gelijk onder Telegraaf brengen. En hoe mooi hier het west dat het parcours voor Rutmer van der Meer dan de eerste prijs pakte. Dat zou krek net barren. Het is het parcours van Hendrik Koolstra, Hilke Bruinsma en Alian Anema dat aan de goede kant van de score komt. Maar Volker van der Wij staat nog maar 1-0 voor. En kan in eerste een lange noorsloeken naar het parcours van Gert-Anne van der Bos. Nou ja, goed, ik wil er net volle mee bezig wezen met hun. Ik wil van mezelf gewoon helemaal dit parcours nou verder. En ik ben blij dat we de finale halen hebben. Ik vind het jammer dat we net woen hebben, maar goed, volgende keer beter.